Door groenbedekkers in te zaaien verhoog je de plantendiversiteit, het organische stoffengehalte in de bodem en ook de bodemweerbaarheid. Volgens de nieuwe Europese bioverordening is het nodig om eigenlijk in serres ook gebruik te maken van groenbemesters om de plantendiversiteit in de serres te verhogen. Momenteel is er eigenlijk heel weinig geweten over groenbemesters in serreteelten. En daarom willen we eigenlijk met dit project de mogelijkheden, maar ook de knelpunten van het gebruik van groenbemesters nagaan. Groenbemesters inzaaien is het eenvoudigst om te doen na de teelt, omdat er dan ook geen planten meer staan en is ook de bodembewerking veel eenvoudiger. In de serre blijven de was natuurlijk wel langer staan, dus kan het inzaaien van de groenbemesters ook maar later starten. In de eerste proef wilden we eigenlijk nagaan tot hoe laat kunnen we nog groenbemesters inzaaien. En hieruit bleek dat tot half oktober er nog een groenbemester kon gezaaid worden. Enkel snijrogge kon iets later, maar alle andere groenbemesters die kiemden niet meer in een later stadium. Eventueel kunnen we ook groenbemesters inzaaien bij het begin van de teelt of gedurende de teelt. En daarom hebben we ook een proef aangelegd om op verschillende momenten tijdens de teelt na te gaan hoeveel kiemingen gebeurt er. En uit die test bleek dat enkel heel in het begin, als er nog heel veel licht op de bodem valt, dat dan de kieming goed gebeurt. En in een derde stadium, in een derde test, hebben we een aantal groenbemesters uitgetest, waarbij dat we alles voor de aanplant gezaaid hebben. Dat gaf goede effecten, dus eigenlijk enkel zaaien bij het begin van de teelt of voor de teelt lukt, de rest veel minder. Heeft het gebruik van groenbemesters ook een invloed op de opbrengsten van het gewas? Bij de aubergine was er eigenlijk niet zo heel veel effect, wat dat ook wel te verwachten was, aangezien dat aubergine zodanig veel blad heeft, waardoor dat het licht ook niet gemakkelijk op de bodem valt. En zo groeien de groenbemesters niet. De opbrengsten van tomaten waren goed. Ze waren iets minder dan de vorige jaren, maar dat kan even goed te maken hebben met de weersomstandigheden. Het viel op dat de opbrengsten van de tomaten die groeiden boven de oregano en de zomerwikken wel hoger waren dan de opbrengsten boven facelia en donsbloem. Bij de paprika, over het algemeen, waren de opbrengsten ook goed. Al moeten we wel zeggen dat bij paprika er een probleem was met sclerotinia bij de groenbemester facelia. Waarschijnlijk door het vochtgehalte en ook het microklimaat is er daar schimmel ontstaan, waardoor dat de planten, zowel de facelia als de paprika, afstierf. We hadden ook een proef aangelegd met komkommers, maar de komkommerplanten die aangeleverd waren van slechte kwaliteit, waardoor dat de resultaten ook niet denderend waren. Ja, welke groenbemesters zetten we dan eigenlijk wel? Die zijn anders dan in een buitenteelt. Het gebruik daar als Afrikaantjes, dat heet Spatula Ground Control, lijkt best van al te kiemen en heeft ook onze voorkeur voor de zaai bij het begin van de teelt. Daarnaast heeft je plant ook wel resistentie tegen verschillende aaltjes, wat heel goed is. En het verhoogt de structuur van de bodem. Donsbloem kan eigenlijk ook wel goed werken, maar als de groei te hevig is, dan zorgt hij wel voor hinder tijdens het oosten en tijdens de gewasverzorging. De planten die beginnen een beetje te woekeren tussen de buizen. Als die daar overgroeien, dan kan je er niet meer op met de buiskarren. Een oplossing kan zijn om te maaien, maar hoe dat dan het beste aangepakt wordt, dat is nog de vraag. Donsbloem heeft ook een aantal resistenties tegen milioidogine, dus aaltjes. Facelia was geen goede groenbemester onder paprika, maar wel onder de andere soorten. Daarnaast hadden we ook nog oregano. Oregano was een laaggroeiende soort. Die was niet dekkend genoeg. Misschien kunnen we die wel combineren met een aantal andere groenbedekkers. Oregano heeft een aantal resistenties tegen wortelknobbenaaltjes, maar trekt ook wel een aantal aaltjes aan. En als laatste hadden we zomerwikken. Zomerwikken nestelt zich overal tussen, wat oosten en indraaien van de planten veel moeilijker maakt. Dus praktisch is die niet zo eenvoudig toe te passen. Maar we hebben wel opgemerkt dat bij tomaten dat de opbrengst van tomaten boven zomerwikken hoger was. Waarschijnlijk omdat zomerwikken een stikstoffixerende plant is en hierin kan de meerwaarde liggen. Dus zaai groenbemesters en experimenteer en laat ons weten hoe het verloopt. Voor meer informatie kan je altijd terecht op onze website of je mag ook mij contacteren.